Langs de Papada-helling vlieden langzaam regenwolken. Grauwe, donkere regenwolken, strelend een groene bergwand. Lijkt bij het blije minnekozen, teder gelieven vleien hoofd aan hoofd en wang aan wang. Sarina staat thee te plukken. Ziet, de kleine handjes buigen gracelijk de twijgjes weg, die spelend vast hun blaadjes houden, zodat bij het felle rukken munten aan Sarina's geulang rinkelen om haar slanke polsjes. En als ze het schuchter tinkelen hoort van het vergulde koper, heft ze plotseling hoger het lichaam uit de regelmatige rijen van de boompjes, schudt ze de ogen met haar donkerrode slendang, tuurt en tuurt ze naar waar ginder Duruk Assi, potige Sunda, Patjal heft en Patjal neerslaat bij het bewerken van zijn sawa. Duruk Assi, die de geulang de zwaar kopergouden armring voor haar kocht op Slamatam. Mooi en sterk is Duruk Assi, mooi en sterk, en in zijn armen moet het zalig zijn te rusten. Sarina glimlacht en zucht, en ze buigt zich weer tot plukken, ijveriger dan zo even, want met elke handvol theeblad die ze neerwerpt in haar mandje, vordert zij aan haar geluk. Komt de blijde dag haar nader. Sarina plukt voor haar bruidschat. En die thee, die drinkt mijn tante, die niet wagen zou om Holland te laten varen voor de oost. Ja, die thee is voor mijn tante in haar zure larmoyante oude vrijsterse leven troost. Als mijn tante uit haar maagdelijk ledikant is opgestaan, trekt ze eerst haar negligeetje over haar geraamte aan. Met haar facie ongewassen, elke krul een papillot, gaat ze dan met dun kampassen, linea recta naar de pot. Naar de theepot wel begrepen, waar van gisteravond laat nog een restje vierde treksel op verkades nachtlicht staat. En mijn tante sleurt een koppie, en dat doet mijn tante goed, beter dan zijn eerste proppie een gewoonte drinker doet. Later bij het kopjes wassen schenkt mijn tante nog eens bij. Al die thee maar weg te gooien is verkwisterij, zegt zij. Als de thee is afgeschonken en geen kleur of geur meer het, dan gebruikt ze nog de blaren voor het borsten van het karpet. En des avonds na het eten, nauwelijks is de tafel schoon, is mijn tante neergezeten achter theeblad op haar troon. En dan komen de vriendinnen, lieve Truus en lieve Kee, één voor één de kamer binnen, drinken met mijn tante thee. En de thee, die met haar geuren het oude vrijsters hart verrukt, het is de thee die door Sarina voor haar bruidschat werd geplukt.